Goedenavond, welkom op deze zaterdagavond bij Omroep Zeeland. Straks het overzicht van het belangrijkste nieuws van de afgelopen week, maar eerst het laatste nieuws van vandaag. De politie Zeeland-West-Brabant zet de jacht in op de patserboot. Een groot schip kan mogelijk betaald zijn met crimineel geld. De actie is vooral toegespitst op booteigenaren rond het Veerse Meer. Die kregen vandaag een oproep om verdachte boten te melden. Maar in de haven van Kamperland is er weinig animo voor. Ik zou niet bellen. Het is ook niet te doen eigenlijk, want ieder bepaalt zijn uitgeverspatroon voor zichzelf. Er zijn waarschijnlijk wel heel veel mensen die goed geboerd hebben, maar wat is verdacht, wat is niet verdacht, is wel heel moeilijk. In de haven van Kamperland zien deze mensen in ieder geval geen criminele activiteiten. Volgens booteigenaren is er juist veel contact en sociale controle op het water. Deze boot, hoe is die betaald? Contant, in briefjes van €50. Maar allemaal officieel. Jullie hebben ook een hele grote boot. Straks geeft iemand anders, geeft jullie aan. Dat vind je niet leuk. Nee, we hebben alles op papier staan en het kadaster, daar hebben we ingeschreven. Dus wat dat dan gaat, zorg je ook dat dat niet kan gebeuren. Dat je duidelijk bewijsmateriaal hebt, mochten mensen je aangeven. Meldingen kunnen gedaan worden bij het reguliere nummer van de politie of via Misdaad Anoniem. Het was misschien even schrikken vanochtend in Goes, want soldaten van de Alpha-compagnie uit Rittem rukten uit voor een oefening. Lijnkoker, we staan aangetroffen. Hey, Pax! Hier komen nu. Handen uit je zakken. Handen uit je zakken. Bij iedere verdachte beweging schieten. Handen uit je zakken, laatste waarschuwing. Vandaag borduren we verder op het scenario wat we al eerder hebben gedaan. Nu zijn we bezig met een verkeerssluis, dus verkeersremmende maatregelen die we dan treffen. Dat niet iedereen zomaar een object kan komen. En nu zijn we eigenlijk bezig met een scenario voor het onderscheppen van vaccins. Nou is dat hier in Goes bij de Stoomtuin, is dat nog een locatie die bewust gekozen is? Dan zitten we toch redelijk dicht bij het centrum. In het centrum zijn we ook aan het oefenen nu, bij een pand wat we doorzoeken. Op zoek naar criminelen, een soort laboratorium mogelijk. Vandaar dat we nu deze locatie hebben gekozen, omdat we hier toch vrij dicht in het centrum zitten en een mooie locatie is wat open is. U bent de luitenant. Wat is uw werk eigenlijk vandaag? Wat moet u allemaal doen? U heeft mappen in de hand, maar wat is uw taak? Mijn taak is nu het begeleiden van de mensen, scenario's door te lopen, eigenlijk de leerlingen van maken, zodat ze ervan leren van wat er gebeurt nu. En dat is mijn taak in deze. Op je knieën. Op je knieën. Op je knieën. Op je knieën, dan laten we het pas los. Op je knieën. Nee. Groep 7 van de Ichte School in Vlissingen krijgt Songfestivalles. Dat is vooral te danken aan juf Soraya, die een groot voorstander is van meer muziek in de klas. Met het lespakket van SchoolTV is het een gezellige boel in de klas. En al het mooiste in elkaar te zien. Door naar elkaar te kijken. Maar wat weten ze eigenlijk over het Eurovisie Songfestival? Dat er muziek wordt gespeeld en dat er elk jaar een andere winnaar is. En dat de optredens vaak met heel veel licht, dat landen tegen elkaar gaan strijden voor het beste nummer en dat verschillende landen meedoen. Om het beste nummer van Europa en ook 2 andere landen die niet in Europa zitten. En dan kan je winnen en dan krijg je zo'n microfoon, zo'n zilveren microfoon volgens mij. En ook soms ook instrumenten spelen en het kunnen rustige liedjes, maar ook heel harde liedjes zijn. En wie doet er dit jaar mee voor Nederland? Ik kan die naam niet goed uitspreken, maar ik weet het wel wie. Dat weet ik eigenlijk niet. Birds of a New Age, volgens mij. Wat vinden ze van dat liedje? Ik ben niet zo van dat liedje, want ik heb hem ook niet echt heel veel gehoord of zo, maar hij lijkt me niet zo leuk. Ja, het is wel goed, maar niet zo goed. Ja, ik vond het wel een goed liedje. We gaan het zien. Dinsdag is de eerste halve finale van het Eurovisie Songfestival, donderdag de tweede. En Nederland staat als gastland automatisch in de finale. Die is op zaterdag. Vanavond staat Anis Karkas in de ring voor een belangrijke kickboxwedstrijd. De Oost-Soeburger bereidde zich hier de afgelopen weken op voor, ondanks dat hij door de Ramadan overdag niet mocht eten en drinken. Je hebt altijd momenten dat je denkt van ja, vandaag heb ik even geen zin man, ik heb zoveel dorst of zoveel honger. Het is gewoon je mindset denk ik, het is gewoon echt dat knopje omzetten, omdraaien en gewoon gaan, weet je. Gewoon doen of dat knopje alleen aangaat en niet meer uit kan, weet je. De vaste maand is voor Karkas enorm belangrijk. Wij mogen blij zijn dat wij wat wij hebben, zeg maar. En dat besef je in de Ramadan.
Kijk, een flesje water ligt in mijn tas. Het is zo dichtbij, maar ook weer zo ver weg, weet je. Dat is gewoon even dat besef van, wij hebben het gewoon zo goed. Maar als topsporter is het natuurlijk loodzwaar. De Soeburger vindt hierin veel steun bij vader Saïd, met wie hij regelmatig in de ring staat. Hij ziet mij soms ook dat ik er even geen zin in heb, of dat ik lui ben, of dat ik soms zeg tegen hem, ja, zullen we na het eten trainen, weet je wel? Maar dan zegt hij van, nee, ga nu gewoon lekker uur knallen. Dan heb jij straks, kan je lekker rustig eten, douchen en lekker ontspannen, weet je. Karkash wil zijn familie en vrienden trots maken door zijn tweede wedstrijd in de World Fighting League te winnen. Ik denk dat ze wel weer staan te popelen om weer mij in actie te zien. Want het is nu wel zonder publiek, zeg maar. Normaal gaan ze altijd mee. Maar dat maakt voor mij in principe nu niet echt uit. Want ik weet, zodra ik naar de ring toe loop, weet ik in mijn achterhoofd dat ze allemaal achter de buis zitten te kijken. Ja, dat motiveert mij sowieso ook. De dag stond vandaag in het teken van bewolking en het was grijs met af en toe ook regen. Heel af en toe kwam de zon er wel even bij, maar het bleef dan bij een flets zonnetje. Het was natuurlijk wel groeizaam weer en dat kunnen we al goed zien aan al het fluitenkruid wat zichtbaar wordt langs de kanten van de weg. Vanavond en vannacht zien we enkele opklaringen, misschien vooral in het westen van de provincie nog net even een paar buien, wellicht ook al met een klap onweer. Ook morgen is de lucht onstabiel. In de ochtend hebben we het betere weer, komt de zon geregeld tevoorschijn. Maar in de middag hebben we toch alweer stapelwolken en er is ook kans op een klap onweer, vooral landinwaarts. De maximumtemperaturen komen morgen te liggen tussen 12 en 15 graden. De komende dagen blijft het aanhoudend wisselvallig. Elke dag is er wel kans op buien, maar de zon komt ook geregeld tevoorschijn. De wind is vrij krachtig en komt uit het zuidwesten tot westen. De maximumtemperaturen schommelen rond 13 graden. En tot zover het korte nieuws en het korte weerbericht voor deze zaterdag. Zometeen het weekoverzicht van het nieuws in Zeeland.